Wat ik al aangaf, is bij Logopont om inspiratie op te doen, heb je dus ook in websites. Ik heb hier een aantal sites op een rijtje gezet waar je zou kunnen heen gaan om inspiratie ook in op te doen. Zoals ik al zei, probeer daar geen kopie van te maken. Ga gewoon zelf iets ontwerpen. Want een kopie maken is gewoon niet origineel en ook niet creatief. Je kunt wel geïnspireerd raken. Webcream is een site die ziet er heel karig uit, maar die heeft wel een goede kwaliteit aan websites die vrij modern zijn. Daar kun je dus ook inspiratie in op doen in bepaalde technieken. Sommige technieken zijn makkelijk, sommige zijn vrij complex. Probeer ook niet te complexe ideeën wat je hebt gezien te doen, als je de kennis er nog niet bij hebt. Wat we eigenlijk in deze module gaan doen, is dus eigenlijk de basis van HTML5 en CSS 3. En daar zitten dus een hele hoop dingen bij, maar ik ga dus niet in op het JavaScript gedeelte, wat je vaak ook ziet in deze websites. En JavaScript wordt ook vaak onder de HTML5 noemer gegooid. Dat is dus eigenlijk animaties en mooie uitklapbare dingetjes of parallax scrolling, wat nou heel erg in is in een one-page design. Daar ga ik dus niet direct op in. Later misschien in een uitgebreide module misschien dat ik daar nog een keer op terugkom. Maar zoals het eigenlijk met alles is, je moet eerst de basis goed kunnen voordat je eigenlijk meer dingen gaat doen. Dus Webcream is een hele goeie, deze. Je hebt CSS Remix. Laat even wat langzaam in. Even wachten. Kijken. Ik weet niet waarom die zo langzaam is. Ja. Dit is dus ook zo'n gallery site. Je kunt het ook gewoon zoeken, hè, op Google. Als je bijvoorbeeld zoekt op CSS gallery site, dan kom je erop uit. CSS Mania is ook een hele grote. Is soms de kwaliteit iets, sommige sites denk je van, nou, misschien hadden die hier niet tussen moeten staan, maar een hele hoop wel. Dus daar kun je inspiratie in op doen. Ik heb hier ook nog eentje voor de mensen die echt van het minimalistische houden. Minimal sites heet het ook, hè. Het is vrij voor de hand liggend. Soms is het ook gewoon zo dat met minimale sites is het juist heel erg belangrijk dat je dus compositie heel goed hebt. En dat is een mooi bruggetje waar ik dus nu naartoe wil.